Hij begint, ja. Okay, now you promised me that you're gonna take care of yourself. Yes. Now Zet be de on your serie wat way. minder. See you soon. And so Trunks departed in the time machine, his destination, the present, where he was to win many battles, but that is another story. Oh. Geweldig. Mute, Nobien is gemute. Ah, ik was ook aan het openen. We moeten gaan denken dat we er iets mee kunnen doen. Elke keer als iemand in general joint, wordt dat geluid geploft. Nee, die heeft zo'n kwartiertje de tijd. Nee. 1 kwartier voor in de koer, maar nee. Hupsakee, win. Ik was tegen mezelf. Hè. Staat een channel. Alles luid. Gezellig. Het zou toch grappig zijn als we dat nu horen, dat zijn dochter komt. Papa. Maar we moeten daar iets mee doen.
Ja. Ik ga dat op loop zetten. Een 10 uur versie op YouTube. Ah, wat is er nu aan het kijken? Ah, Skyrim. Subnautica, ik was ook aan het denken of ik dat zou kopen of niet. Ja, ik heb het gewoon gedownload. If you know what I mean. Of course I know what you mean. Ja. Ik heb gelijk Jappo dat doet gedaan. Waarom koopt jij dat niet? Zij verdienen dat toch? Maar ja. Gaming is erger als... Ja, dat is waar. Omdat het meestal zo met gestolen creditcards is of zoiets. En als ze dan een chargeback doen, krijgen ze daar ook nog extra kosten bij. En die support de black market. Niet dat ik er eigenlijk mee in zit. Fuck morality. Allee, ik ga uit de meets gaan, hè. Er kwam nog eentje naar Rank Cup. Als ik win. Wauw, cool. Wie dat is. Ik denk dat het wel genoeg is, hè? Oei, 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 toch? Nou, tegenwoordig kun je op YouTube tot 12 uur uploaden. Hè. Hij is extinct een beetje.